Turco está mostra que interés para el evento de Europe Meets the Americas está sigue subir. No solamente comerciantes não fora de Latinoamérica, pero também estão de Europa, que está mais entusiasma, especialmente depois que for de Aruba mesa vai comerciante não para conta na experiência positiva para o evento aqui. Na Holanda, comerciantes na escuta com mais atenção para a história de êxito para a relação entre comércio de Europa e Latinoamérica, do mercado que anda Angela para conquistar. Het is interessant om met de mensen te praten die daar vol mee bezig zijn. Er zijn een hoop mogelijkheden voor Nederlandse investeringen. Er zijn een hoop mogelijkheden voor kennisbegeleiding. Er is een mogelijkheid in het bouwen. En er is een mogelijkheid om daar juist op die conferentie de contacten te leggen om dat voor elkaar te krijgen. Voor de Hollander anda bom consciente que Aruba tem ventaja que não provavelmente não tem sendo assim leu de continente latino, o reto de idioma e o conhecimento de cultura. Todo aspecto que não se te dominar. Ondernemers die zaken willen doen in Latijns-Amerika en in de Cariben en daar nog geen concrete leads hebben, geen concrete netwerken, geen concrete partners, die zouden naar die meeting toe moeten. Om de eenvoudige reden, daar komen vele lokale bedrijven, overheden en partijen die graag zaken willen doen met Europa. Het is een fantastische ontmoetingsplek met potentiële klanten en partners in Latijns-Amerika. Não solamente para esse negócio com Aruba, ou via Aruba é importante durante a conferência aqui, sino também é oportunidade assim igual que Aruba te oferecer e terreno de energia renovável. Dat vind ik een fantastisch concept. En ik kan het zeggen omdat we er zelf gebruik van gemaakt hebben. Wij hadden ambitie om in de regio ons te manifesteren, daar ons te vestigen. Hadden geen concrete netwerken, geen concrete samenwerkingspartners. En dan is een stepping stone tussen Europa en Latijns-Amerika is Aruba geweldig. Je wordt daar geholpen, in contact gebracht met potentiële klanten, met partners. Die leren je hoe je om moet gaan met een andere cultuur. Die vertellen je bij wie je het beste aan kunt kloppen. En dat is buitengewoon waardevol. De netwerken die we nu hebben, die zijn allemaal ontstaan met hulp van Arubaanse partners, inclusief de overheid. En de minister-president, die als het moet, gaat hij zelf met je mee naar klanten toe. En dat is echt uniek. Green Gateway voor Aruba, zoals gezegd is, de Aruba heeft een heel groot achterland. En heeft uitstekende verbinding met Zuid-Amerika, met Colombia. Bogota is 1,5 uur weg, Caracas is 1 uur weg. Het is 4 uur vliegen naar Brazilië. Het is 2,5 uur vliegen naar Miami. Daartussen ligt nog Panama, daar is een uurtje vliegen. Dus het heeft een heel groot achterland qua interesse als men in Aruba gestationeerd is. Dat men naar Zuid-Amerika toe kan komen om daar business te doen. Er is ook een hele hoop Venezolaanse, Colombiaanse businesses die in Aruba zijn. En die dus ook weer contacten hebben waar men gebruik kan maken om zich te establishen, zou ik maar zeggen, in Aruba. Het kan van die contacten gebruik te maken om in het grotere achterland business te doen. Dus Aruba kan een hele goede springplank zijn. Está estimado que más de 350 gente lo está llegando a Aruba otra luna para atender el evento aquí. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. El discurso de Alex Neumeyer na Holanda causa más impacto, especialmente para el hecho que el turismo de Aruba sin duda nos tiene una tremenda historia de éxito para conta. Y varios comerciantes holandeses que trabalham en la industria turística y tienen hope para sinha of tip na pasigi con nos porta ejemplo, ¿no? Aquí en Aruba. Correcto.